In onder 4 ogen ga ik in gesprek met een bekende venrenner. Ik wil weten wie de persoon is achter het gezicht dat we uit de media kennen. Aan tafel zit Ferry Grevink, voormalig wereldkampioen taekwondo, die in januari dit jaar zijn topsportcarrière beëindigde. Ferry, welkom. Hoe moeilijk was die beslissing om te stoppen? Achteraf gezien viel het eigenlijk best wel mee. Ik heb er lang over nagedacht. Het was een weloverwogen beslissing. Ik had nog de Olympische Spelen wilde ik uiteraard nog behalen. Die heb ik nog nooit aan deelgenomen. Dus dat was eigenlijk nog mijn einddoel. Daarna wilde ik ook stoppen. Maar toen ik dus niet geselecteerd was om naar het kwalificatietoernooi toe te gaan voor de Olympische Spelen, heb ik besloten om er dan een punt achter te zetten. En ja, tot op de dag van vandaag heb ik er geen spijt van en vrede mee. Ja. Je hebt er niet wakker van gelegen? Nee, als ik eerlijk ben niet. Nee, het klinkt heel raar, want heel veel topsporters horen dan vaak van een hele moeilijke beslissing. Dat was het op zich ook wel. Maar wat ik net aangaf, het was gewoon een heel weloverwogen beslissing. En nieuwe dingen in het leven kwamen voorbij. Dus nee, het was een mooi moment om de carrière af te sluiten. Over die nieuwe dingen in je leven gaan we het zo meteen hebben. Maar even terug naar jouw topsportcarrière. Wat is voor jou je persoonlijke hoogtepunt geweest? Dat is heel makkelijk. Dat was mijn wereldtitel in 2001. Daarnaast heb ik nog wel meerdere prestaties gehad. Ook de Europese titel. Dat is iets wat een heel bijzondere prestatie was in mijn carrière. Ja, want je bent in 2001 zeg je, ben je wereldkampioen geworden. Ja. Toen was je 20. Ja. Is die wereldtitel misschien niet iets te vroeg gekomen? Ja, achteraf gezien was het erg vroeg. Maar ja, van de andere kant, als je een wereldtitel kan halen, dan moet je hem ook pakken. Dus eigenlijk komt dat nooit te vroeg of te laat. Maar waren de verwachtingen daarna niet misschien wel te hoog gespannen? Want ja, als je wereldkampioen bent, ja, dan verwacht men wat. Ja, dat klopt. Men verwacht wat, maar dat was niet eens zozeer het probleem. Maar ik had mentaal, heb ik de eerste periode daarna, omdat ik voor mezelf die lat heel hoog legde. Omdat ik wereldkampioen was. In hetzelfde seizoen, weliswaar in 2002, maar werd ik Europees kampioen. Dus ja, je hebt voor jezelf een bepaald verwachtingspatroon dat je ook hanteert, zeg maar, op de toernooien daarop volgend. En de volgende grote toernooien, WK's en EK's, waren dan teleurstellingen voor mij, omdat ik niet diezelfde prestatie haalde. Maar dat niveau, of in ieder geval zo'n titel, heb je nooit meer gehaald? Nee, klopt. En dat is heel moeilijk om daarmee om te gaan. Desalniettemin heb ik wel medailles op EK's en WK's gehaald. Nog een keer een zilver op een EK, een aantal keer brons nog. Zilver een keer op een WK militaire. Dus zeker wel aansprekende titels, alleen, of medailles. Alleen nooit met die wereld- en Europese titel. Nee. En ja, dat is jammer. Maar goed, van de andere kant kijk ik terug op mijn carrière met een wereldtitel en een Europese titel. Dan kunnen niet heel veel mensen zeggen. Dus nee, ik kijk terug op een hele geslaagde carrière. Ja. En toch zei je net ook, en daar wil ik het toch even met je over hebben, de Olympische Spelen. Ja. Dat is dan toch het allerhoogste doel, lijkt me, voor een topsporter. En dat heb je hoeveel keer gemist? Het is misschien moeilijk om dat te vertellen. Nee, op zich ben ik daar vrij nuchter in. Ik heb 3 momenten gehad om me te kwalificeren. En 3 momenten heb ik niet die kans gepakt. Dus ja, dan moet je gewoon heel reëel zijn. En blijkbaar had ik op dat moment het niveau niet om dat te halen. Dus ja, op dat moment was een ander gewoon beter. Heeft wel iets te maken met wat blessures hier en daar. Heel kort voor 2 momenten zeg maar, dat ik me kon kwalificeren, blesseerde ik me. Een keer mijn knieband en een keer een scheur in mijn hamstring. Maar goed, toch deel kunnen nemen. Maar ook op het moment dat ik helemaal fit was, wist ik het niet te brengen. Dus ja, dan moet je gewoon accepteren. En nou waren afgelopen zomer die Olympische Spelen ook weer. Hoe kijk jij daar dan naar? Als sportliefhebber, want ik ben absoluut een sportliefhebber. Maar ik neem aan dat je toch, en zeker op het moment dat taekwondo aan de beurt is, dat je toch niet alleen als liefhebber kijkt? Nee, absoluut niet. Nee. Maar hoe zit je dan voor de televisie? Met gemengde gevoelens moet ik zeggen. Zeker toen Tommy Molet, dat was de enige deelnemer binnen taekwondo die zich gekwalificeerd had, op de dag dat hij moest. Dan merk ik toch wel van, verdomme, ik had daar zelf ook kunnen staan, want ik zat wel in de Olympische selectie. Maar uit die 4 want jongens... als je jezelf vergelijkt met hem? Ja, het is een andere gewichtsklasse, dus dat is heel moeilijk om dat met elkaar te vergelijken. We zaten allebei in de Olympische selectie, dus allebei hadden we de kans om naar het kwalificatietoernooi toe te gaan. De bondscoach moest een keuze maken voor 2 spelers. Dus qua niveau, ik denk als je naar de Olympische Spelen toe gaat, dat je ook meedoet om de medailles, want anders sta je daar niet. Die kwalificatieprocedure is zo zwaar dat als je er naartoe komt, dat je ook gewoon daar meedoet voor de medailles. Maar dat is met gemengde gevoelens. Van de ene kant hoop je dat hij een medaille pakt daar, omdat het gewoon heel goed is voor de sport. Aan de andere kant denk je van, ik had daar ook kunnen staan. Dus ja, een beetje met gemengde gevoelens. Maar, ben je nog in Londen geweest? Nee.
Nee, dat heeft te maken met de zwangerschap van mijn vrouw. Ik ben pas vader geworden. Dus zodoende dat ik toch thuis ben gebleven. Ik had er wel naartoe gekund, ook in verband met het werk. Maar ik heb toch besloten om toch thuis te blijven en bij de vrouw te blijven. Ja. Hey, na je topsportcarrière, die is dus januari geëindigd, ben je iets heel anders gaan doen? Kun je vertellen wat je op dit moment doet? Ja, ik ben werkzaam bij Topsport Limburg. Wat ik daar doe is het begeleiden van de topsporters en talenten die een status hebben bij de sportbonden, verschillende sportbonden. Eigenlijk alle sportbonden bedienen wij zo'n beetje. En die topsporters en talenten die begeleid ik. Dus ik ben in de topsport gebleven. Ik heb het enorm goed naar mijn zin. En dan ben je meteen in januari ingedoken in die nieuwe job? Ja, ik zat al part-time, merkte ik er al. Ik heb eerst deel uitgemaakt van de Defensie Topsportselectie. Daar heb ik 4,5 jaar voor gewerkt. En toen kon ik bij Topsport Limburg aan de slag. Daar heb ik eerst een jaar part-time gedaan. Toen heb ik een punt achter mijn carrière gezet. En toen kon ik eigenlijk per februari direct daar fulltime aan de slag. Dus ja, ik rolde eigenlijk zo ook in mijn maatschappelijke carrière. Dus het zwarte gat, dat heb dat ik wou niet ik je net gezien. vragen. Dat zwarte gat heb jij niet gezien? Nee. Bang dat je er ooit nog wellicht in terecht komt? Nee, ik ben altijd daarmee bezig geweest. Ook ik heb altijd netjes een studie, HBO-studie commerciële economie, sport, economie en communicatie afgerond. Ik ben altijd bezig geweest van er is ook een leven na de topsport. Ook tijdens mijn topsport. Ik vind het belangrijk dat je ook maatschappelijk ontwikkelt. Dat komt ook nu weer terug in mijn werk. Ik vind het heel belangrijk dat je naast je sport ook een studie volgt. Er is maar voor enkele weggelegd dat ze na hun sportcarrière niet meer hoeven te werken, omdat ze zoveel verdiend hebben. Dat zijn maar enkele sporters die dat kunnen. En daarom vind ik dat heel belangrijk en dat draag ik ook altijd uit. En zo heb ik zelf ook altijd in de sport gestaan. Ja. Je begeleidt nu topsporters, Limburgse topsporters. Ja. Kun je er één voorbeeld van noemen? Ja, Maartje Pauwme, Jurie Verlinde. Maartje Pauwme, die kent waarschijnlijk iedereen. Ja. Onze hockeytrots, hè? Ja. Hoe kun jij zo iemand nog begeleiden? Dat zou je denken. Zij heeft enorm veel aandacht, ook media-aandacht, veel sponsorcontracten ook. Ondanks dat kunnen wij haar toch ook nog adviseren, bijvoorbeeld met contracten, ook financiële ondersteuning. En je zou denken dat zij, gezien de prestatie die ze levert, dat ze toch daar prima van kan rondkomen. Maar ook die sporters hebben toch ook nog financiële steuning van ons nodig. En is het nou een voordeel dat je zelf topsport hebt bedreven? Of is het misschien ook, is er een kans dat er een zogenaamde tunnelvisie ontstaat? Nee, het is absoluut een voordeel. In mijn carrière loop je tegen dingen aan. En dat is voor mij zeg maar nu een drijfveer om te zorgen dat dat voor de sporters en de talenten die nu een status hebben, om dat zo goed mogelijk te organiseren, om die randvoorwaarden zo goed mogelijk in te kleden. Dat die sporters zich gewoon puur alleen op die sport kunnen richten en dat ze uiteindelijk gewoon mooie prestaties neerzetten. Je gaf het net al een keer aan in het gesprek. In augustus is er iets heel bijzonders gebeurd. In 2005, laat ik daar eerst over beginnen, ben je Roos tegengekomen. Ja. Jullie zijn vorig jaar in augustus getrouwd. Ja, klopt. Hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Ik ken haar al van de middelbare school. Toen hadden we nog niet de interesse in elkaar die we in 2005 kregen. We kenden elkaar wel. Toen was het ook meer een beetje vriendschappelijk bestaan was het toen. Maar in 2005 ben ik haar in Venray in de Royerie, nee dat was niet in de Royerie trouwens, dat was toen nog de tijd, tegenwoordig het moment. Tijdens het avondje stappen ben ik er tegengekomen weer en toen dacht ik, hé, dat ziet er wel goed uit. Dus, toen zat je dus nog volop in die carrière. Ja. Wat is voor haar het lastigste geweest om met een topsporter verkering te hebben? Ik denk dat het vooral is geweest op momenten dat, kijk ik train natuurlijk heel de week, ik maakte 11 trainingen in de week, dus maandag tot en met vrijdag 2 keer per dag en zaterdagochtend. En dat vond zij prima, want zij gunde mij dat ik dat nastreefde, dat doel zeg maar, daar stond ze helemaal achter. Maar op de momenten dat ik geen training had, dan was ik of zo moe van de training dat ik af en toe op zaterdagmiddag zei van hey, laat me eerst even een paar uur gaan slapen, want ik ben niks waard. En dat waren af en toe wel moeilijke dingen. Ook voor haar kan ik me heel goed voorstellen dat het voor haar moeilijk is geweest om de momenten dat je dan eigenlijk tijd voor elkaar hebt, maar dat je dan zo kapot bent van al die trainingen. Dat ik dan toch vaak die rust toch wat meer nodig had. Dus zij steunde jou daar voor de volle 100% in? Ja, dat heb ik altijd heel erg aan haar gewaardeerd en vind ik ook heel knap dat ze dat kon. Ik denk dan niet dat iedereen dat kan. En ze heeft mij altijd volledig gesteund, ook als ik 6, 7 weken in het buitenland zat. Natuurlijk had ze daar moeilijk mee, maar toch zei ze van jij streeft dat doel na en dat moet je ook zeker doen en ik steun je daar volledig in. Ja. En vorige maand, toen gebeurde misschien wel het allermooiste in je leven. Vertel, wat gebeurde er? Ik werd papa. Je werd papa van? Van Bo, een dochtertje. Ja.
Ja, 15 augustus is ze geboren, op de datum dat mijn schoonvader ook jarig is. Dus die is natuurlijk helemaal happy die peppy, zeg maar. En hoe is het met jou? Roze wolk? Ja, absoluut. Zit je er nog steeds op? Ja, ik zit al 3 weken op die roze wolk. En, er nog niet van afgedonderd? Nee, nog niet van afgedonderd. Ik moet zeggen dat af en toe de nachten vrij kort zijn. Maar ja, dat neem je wel op de koop toe. En alle clichés zijn waar. Ze zeggen dat het alles waard is, ook die korte nachten. En ook kinderen huilen ook, baby's huilen helemaal veel. Dus ja, dan moet je ze ook af en toe troosten. Maar dat zijn gewoon hele mooie momenten, intieme momenten met je eigen dochter. Ja. Nou, geniet daarvan. Ga ik zeker doen. Dan, tot slot, heb jij nog dromen als het gaat om taekwondo en Venray? Heb je nog heel kort om daar even op te reageren? Ja, wat ik een mooi streven is, denk ik, dat wij als taekwondo-vereniging dat wij ten eerste een hele mooie hal, een sportaccommodatie krijgen. We hebben matten liggen in opslag die er al jaren liggen, waar we helaas niks mee kunnen doen, omdat onze accommodatie dat niet toelaat. Dus dat zou het mooiste zijn, denk ik, als we een mooie accommodatie, maar ook, kijk, ik ben altijd topsporter geweest, maar ik vind ook het maatschappelijk eromheen, dus het contact onderling met de mensen vind ik ook heel belangrijk. Dat de mensen ook sporten gaan omdat ze het gewoon leuk vinden. Dus ook een zitje waar je even met elkaar wat kan drinken. Dus het zou mooi zijn als we een accommodatie met de matten die wij in opslag hebben liggen voor €1000 aangeschaft. En ook iets dat we ook eens samen zijn hebben waar we na de training nog samen kunnen komen. Ja. Goed zo. Heel veel succes Dankjewel. om dat ooit in de toekomst te realiseren. Ja, Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Graag gedaan. Dankjewel. Dit was de eerste aflevering van Onder 4 Ogen. Tot volgende maand.